Fanny van Xperti en vandaag presenteer ik aan u de Vavaria Vario Press Set 8000. En dat is een pompfilter set met ingebouwde UVC-lamp, pomp en slang. In de doos zit de filter en de pomp met een bijgeleverde slang, verschillende opzetstukken voor op de pomp en de zuignapjes voor onder de pomp. En voorbij de filter zijn er nog 3 slangtules, waarvan 2 met een kraan en 4 slangringen. En 2 handleidingen, eentje voor de pomp en eentje voor de filter. Ik zal even aan u laten zien hoe het apparaat werkt. De transparante slangtule kunt u hier aansluiten. Daarbij dient u net als bij de andere slangtules dus het rubber ertussen te plaatsen. Dat zorgt ervoor dat het waterdicht is. En vanuit deze slangtule wordt het water van de pomp naar de filter gebracht. U kunt de slang hierop aansluiten. En daarbij kunt u een van deze slangringen erop aansluiten. Dat zorgt ervoor dat het nog waterdicht is. Dan heeft u nog 2 zwarte slangtules met kraan. Die kunt u hier aansluiten. De middelste die zorgt ervoor dat het gefilterde water van de filter wordt teruggestroomd naar de vijver. En de slangtule aan de buitenkant zorgt ervoor dat het water, het vuile water, teruggestroomd wordt naar bijvoorbeeld uw tuin. En als u de pomp wilt gaan gebruiken, dan kunt u kiezen uit 2 verschillende standen, namelijk of u het water in de vijver wilt filteren of dat u het dat de filter zelf wilt reinigen door het water af te voeren. En dat kunt u instellen door middel van deze draaiknop in combinatie met de draaiknoppen op de slangtules. En dan ziet u op de bovenkant zit er nog een indicator voor de overdruk en voor de vervuiling. Ik zal u nog even het apparaat van de binnenkant laten zien. Dat kunt u openen door de ijzeren klem die eromheen zit los te maken. Kunt u de klep ervan afhalen. En dan ziet u aan de binnenkant het filterschuim met daarbinnen een UVC-lamp. U kunt de slang die u hebt aangesloten op de filter, op de transparante slangtule, kunt u aansluiten op de pomp hierboven. En ook weer afklemmen met een slangring. De pomp heeft een snoer van 10 meter lang. En als u hem in de vijver plaatst, dan moet u ongeveer 2 meter diep maximaal en minimaal 10 centimeter diep de pomp plaatsen op een stevige oppervlakte, bijvoorbeeld een steen, zodat er geen slip of iets dergelijks in de pomp komt. En het is ook mogelijk om bijvoorbeeld een fontein aan te sluiten op de pomp. Echter, dat wordt er niet bij geleverd, maar kunt u apart aanschaffen. Heeft u onlangs een vijver aangelegd in uw tuin, dan bent u met de aanschaf van deze set meteen voorzien. De set bevat namelijk zowel een pomp als een filter. De pomp heeft een capaciteit van 11 watt en kan tot 3000 liter water per uur rondpompen. De filter, die een UVC-lamp bevat, heeft een vermogen van 55 watt. En met deze set blijft de pompdruk in de filter behouden, waardoor het mogelijk is om water naar een hoger punt te brengen, zodat u bijvoorbeeld een beekloop of een waterval kan aanleggen. Hopelijk vond u dit nuttige informatie en dank u wel voor het kijken.